Welkom bij Appartement TV. We zijn op het salon van de mede-eigendom en we gaan het hebben over het beheer van gebouwen door niet-professionele syndici. Het lijkt misschien een paradox, maar we komen straks tot de essentie van de zaak. Ik ga erover praten met Sverre Massaar van Syndic for You. Eerst even een heel kort, wie zijn jullie en wat doen jullie? Wel, wij zijn Syndic for You. We zijn eigenlijk met 4 venoten een platform begonnen om de niet-professionele syndicus te ondersteunen. Ja. Omdat we daar toch heel wat gebreken zien. Want jullie zijn een beetje ervaringsdeskundigen ook? Ja, dus 2 van mijn venoten zijn geen professionele syndicus, maar zij hebben zelf het beheren van hun gebouwen dat ze eigenaar waren, ja, onder hun vleugels genomen en hebben daar heel wat problemen bij ondervonden. En vonden eigenlijk geen ondersteuning of vooral geen oplossing in de markt. Ja. Zij zijn dan op zoek gegaan om zelf misschien zo'n programma te ontwikkelen en zijn ze ook bij mij terechtgekomen tijdens een van hun marktstudies. En ik moet eerlijk toegeven, ik als professionele syndicus, al 10 jaar krijgen wij bijna maandelijks aanvragen van kleine gebouwen of dat wij een offerte zouden willen geven. En ja, ik denk, net zoals mijn collega's, hebben wij daar eigenlijk geen tijd voor en moet ik mensen gewoon weigeren. Ja. Als jullie zegt kleine gebouwen, wat bedoel je dan concreet? Ons programma van Syndic for You is gericht tot mensen, tot gebouwen tot 20 appartementen, zolang dat we de eenvoudige boekhouding blijven. Maar we merken dat onze typische klant is 7-8 appartementen, ja, per gebouw. Het Vlaams gemiddelde, ja, waar dat men zegt, we kennen elkaar nog allemaal. Misschien kunnen we dat zelf doen als we geen syndicus vinden. Maar dan zitten we met het probleem van gebrek aan ondersteuning. En dat is waar jullie voilà op inspelen. Dus in het begin, als we zo spraken met de particuliere syndicus en gesprek over de boekhouding, dan vallen we soms achterover van oei, een balans opmaken. Alhoewel, nu met onze tool dat wij ontwikkeld hebben, kunnen ze het eigenlijk heel intuïtief allemaal doen, dat het heel gemakkelijk is. Nu, jullie hebben marktonderzoek gedaan, ja, bij eigenaars in kleine gebouwen, ja, dus jullie marktgebied. 120, ja. Ja. En jullie hebben dan gezegd van kijk, 50% van die doelgroep die we geënquêteerd hebben, bleek een professionele syndicus te hebben. Hè. Maar nog veel verrassender is eigenlijk het cijfer dat 15% helemaal niet weet of dat er zelf een syndicus is. Ja. Dat toont denk ik nog maar aan dat er wat meer transparantie moet komen bij die particuliere syndicus. Mm-hmm. En ook bij Syndic for You, ons programma is niet enkel voor de syndicus, ook de mede-eigenaar heeft toegang tot dat programma. Ja. Zodat hij meer betrokken geraakt, dat hij ook die documenten kan raadplegen, de boekhouding live kan volgen. Allee, tal van mogelijkheden en daar gaan er nog veel meer vrijgegeven worden in de loop van 2020. Maar Sverre, we zijn nu op het salon van de mede-eigendom. Dat is eigenlijk het salon dat zich ook richt op de professionele syndicus, georganiseerd door de Unie van Syndici. Ja. Wat een gereglementeerd beroep is, waar je een BV-nummer voor hebt enzovoort. En nu zeg jij hier, we gaan eigenlijk de niet-professionele syndicus promoten. Klopt. Is dat geen paradox? Maar ik denk het niet. Ik heb het zelf ervaren als professionele syndicus en ik ervaar het nog iedere dag. Dat het niet plezant is om kleine gebouwen te weigeren. Het is, ik vind het niet een dienstverlening om te zeggen van nee, sorry, we nemen geen kleine gebouwen, we gaan nu geen offerte, daar is de deur. Nee. Ik denk, zo zijn we ook tot het idee gekomen. Ik denk dat je als professionele syndicus ermee wint met Syndic for You voor te stellen aan je klant. Maar kijk, die mensen kunnen je verder helpen. Mm-hmm. Wij zijn met Syndic for You geen syndicus. We zijn gewoon een ondersteunende factor als ze het zelf doen. En het is niet omdat ze met Syndic for You komen, dat ze vroeg of laat niet terug bij de professionele syndicus zouden komen. Ja. Plus, er zit ook nog een partnership in met Syndic for You en de professionele syndicus. Daarmee dat ik hier met wat collega's al aan de babbel geslagen ben. Als zij zich bij ons aanmelden, kunnen we een samenwerking opstarten. Jullie bestaan nu hoe lang? We bestaan 6 maanden en ons programma is nog maar 1 maand of 4 gelanceerd. Ja. Dus, en waar moet jullie staan binnen 3 jaar? Binnen 3 jaar, dan hoop ik dat we zo goed als Vlaanderen en België veroverd hebben. Dus ja. Er is een markt voor, hebben we vandaag nogmaals gemerkt. En ik denk, het is niet enkel voor de... Maar ik denk dat er veel mensen bij gebaat gaan zijn. Ik denk nu, veel van onze collega's syndici zijn ook nog vastgoedmakelaar. Mm-hmm. En zij zullen ondervinden als ze de informatie bij een verkoop van een appartement moeten opvragen bij een particuliere syndicus. Ofwel krijgen ze het niet, of is het niet volledig. Wel, bij ons is de bedoeling dat ze op 1 knop een gans verslag, een gans een brief kan versturen door een notaris of een vastgoedmakelaar. Ja. Dus op dat vlak proberen we ook wat ondersteuning te bieden. Een van de thema's die we bij appartementen veel aangeraakt hebben, is het feit dat inderdaad syndicus een knelpuntberoep is. Dat syndici moeilijk vacatures ingevuld krijgen. Dus er komen allerlei initiatieven in de markt. De markt beweegt volop. Een van die initiatieven ligt misschien bij Syndic for You. We zullen het zien. We zullen het volgens verder op onze website www.appartement.tv. En we nodigen u uit om dat ook te doen. Veel succes, Sverre. Dankjewel, Werner. Bedankt.